De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd begon Jezus zijn leerlingen duidelijk te maken dat hij naar Jeruzalem moest gaan. Dat hij daar veel zou moeten lijden van de oudsten, de hoge priesters en de schriftgeleerden. Maar dat hij na ter dood gebracht te zijn op de derde dag zou verrijzen. Toen nam Petrus hem terzijde en begon hem ernstig daarover te onderrichten. Dat verhoede God, Heer. Zoiets mag u nooit overkomen. Maar hij keerde zich om en zei tot Petrus: Ga weg, Satan, terug. Gij zijt mij een aanstoot, want gij laat u leiden door menselijke overwegingen en niet door wat God wil. En daarna tot zijn leerlingen: Wie mijn volgeling wil zijn, moet mij volgen door zichzelf te verloochenen en zijn kruis op te nemen. Want wie zijn leven wil redden, zal het verliezen. Maar wie zijn leven verliest om mijnentwil, zal het vinden. Wat voor nut heeft het voor een mens heel de wereld te winnen, als dit ten koste gaat van eigen leven? Of wat zal een mens kunnen geven in ruil voor zijn eigen leven? Want de mensenzoon zal komen in de heerlijkheid van zijn Vader, vergezeld van zijn engelen, en dan zal hij ieder vergelden naar zijn daden. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, weer een prachtig evangelie, waarin wij Petrus mogen ontmoeten als de man die Jezus ervoor wil behoeden een domme zet te doen. Ga niet naar Jeruzalem, lever je toch niet uit, blijf bij ons en dan is het ook goed. Dan kunnen we van je leren. Maar Jezus denkt verder. Jezus kent de beperktheid van het menselijk leven. En hij probeert die leerlingen daaroverheen te tillen. Die Heilige Geest, die is duidelijk nog niet over hun gekomen. Zeker niet over Petrus en ook niet over die apostelen. En dan sluit dat evangelie met een geweldige zin, want de mensenzoon zal komen in de heerlijkheid van zijn Vader, vergezeld van zijn engelen, en dan zal hij ieder vergelden naar zijn daden. Goede vrienden, dat gaat over ons en over onze daden. En dan mogen wij als gelovigen, wij mogen ons daarin verdiepen, wat die ontmoeting dan wel niet zal zijn. En wat voor daden dat wij mogen verrichten, om dan ook staande te blijven als wij die mensenzoon met die engelen naar ons toe zien komen. En dan is het altijd heel verstandig om te denken aan die woorden van Jezus waarop hij zegt: Ben je belast of bedrukt, kom naar mij, want mijn last is licht en mijn juk is zacht. Jezus die vraagt alleen maar voor ons een daad van liefde, dat we van hem houden, dat we daar onze vreugde in vinden, in die liefde die we naar hem toe brengen. En dat we die liefde voorleven. En dat, goede vrienden, dat doen wij als wij samenkomen in kerk, als we een kaarsje opsteken in een kapel. Dat zijn daden waarin je laat zien aan God en de mensen om je heen dat jij met God bezig bent en dat je van hem houdt. En dat, goede vrienden, dat hebben we nodig in deze wereld. Laten wij ervoor bidden dat wij zichtbare daden mogen stellen voor de mensen om ons heen, zodat ook zij mogelijk door ons gebed die liefde van God ook mogen ontdekken en beantwoorden. Amen.